is een leven. They try to find the blues and they dance all night till the Hiepen de piep. Hoera! Zullen we even zien of we daar nog... Kom maar, wist hoe het kom was? Ja, zo. Hups. Maar die kun je wel dichterbij. Nou, eigenlijk net, dacht ik. Nee, dat was het echt... Je was er in de keur in, maar je er net heen met de auto. Goeiemorgen, een nieuwe dag. En mijn vlag. Yes, een nieuwe vlag. Voor jou op de planning eigenlijk maar één dingetje. Marianne, ja, de mem van de trailing. Mijn vriendin, die had vragen had ik een paar versjes jongen wou. Want haar heid is 60 worden. Nou ja, en ik kan natuurlijk geen groot feest organiseren worden. Nou, dat is wel heel schande. Maar ze doen een drive-thru party. Dus de meesten kunnen loonsfietsen afrijden. Even toeteren. En nou ja, ze vragen dat ik een paar versjes doen wil. En voor de rest de PA zetten, even deel zetten. En wat muziek draaien. Dus ik heb gewoon Spotify ontzettend wel leuke noemen zaken. En dan toch een soort van een beetje een feestje. Want ja, je bent maar één keer 60 natuurlijk. En nou, dat mag net zonder even wat leuks organiseren te gaan verbieden. Ik ben heel benieuwd. Hoeveel mensen op de deel komen zaken. Hè? Ja. Ja, we zitten wel shit. Misschien in Twitter binnenkomt er nog meer mensen. Of er binnen wel mensen. Ja, of ze naaien heel hut u dat ze met me jaren. Dat denk ik, Nee? ja. Mooi. Ja, vind je zo mooi? En dan was best toch maar helpen zaken. Misschien ben er wel jongetjes die maar voetbal niet worden. Misschien zijn er wel jongetjes die met zaken voetbal willen. Ja, want het is daar wel heel grut, hè. Ze zijn grut hier. Zaken het voetbal mij. Dus, en zulke chits kennen. Ja, komt vast goed. Bij mij zit er een, ondanks de coronaprikkelen, probeer je een leuke middag van te maken. Doei. Oh, zaken misschien bal nog even schillen. Dat mij. Sure. En wat hebben jullie besloten zaken? Wat doe je het allemaal Piet bellen? Want allemaal Piet die jij bij Broekste Boys. Maar wat hebben jullie aan die verteld? Wat meist toe? Ik maak het voetbal. En waar ga je voetbal? Ja? Ja. Ja, want we zijn eerst van zaken maar pas op voetbal als ze een zwemdiploma had. Maar door de corona wordt het maar zaken maar net zwemmen. Dat wordt nog wel meer dan 3 weken. Ja, en toen hebben we gezegd van, wist wat jongen, doe meest op voetbal. Dus dan Pietsel even jij had dat kind en hoe en wat. En dan hebben we tegen voetbalschool nog keerpje. En dat die dikke nervie echt vet. Nou, Dat is wel te ons, maar nou, voetbal, nou, maar wij weer afwachten tot kind, maar dit start de kist. Was ze niet? Ja. Ja. Doei. Doei! Ja, we zijn op de locatie. Een coole pop. Vlagjes. En Jelke is even de installatie monteren. Ja, je hondje. Oh, die had cameravrees. Hé, jongen. Wat is er hier ek? Nou ja, ze hadden hun heid voortlokken, even. Dus ik heb hier ondertussen alles klaarzetten. Lekker voetballen. En Ildo lijkt nog in de auto, die lijkt nog lekker te koersen. Dus als die wekker wordt, dan kunnen we die altijd nog pakken. Krijgt wat. A few moments later. De jarige Jaap is er al. Ja, wat zelf bij ze. Lekker gebakje, Jelke. Lekker. Wat gaan we dit weer mooi regelen, Maria? Even een close-upje. Zo voor die. Oh, sure. De trailing erop uit paken. Oh, lekker. En hij zei leven. Alsof het je laatste dag is. Leven. We wonen nog maar even jongen van hem. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria. Hij leven, Wat jammer, jongens. Oh,
Oh ja. Straks jouwt hij een gas, een groene. Ja, die gaat heel hard, hè, die green. Ja. Lekker ontkrassen in de drek, is dat? Ja. Ik doe even een pinnoemers en dan zetten we de feestmuziek bij hoor. Maar ik moet even een pinker een hele grote hoera voor bouwen. Dus hyper de pip! Hyper de pip! Hyper de pip! En hyper de pip! Nou, ik ga wat brommerkrassers op achtergrond, maar ja, dat past je precies natuurlijk, dus het hindert echt weer niks. Ik heb geen versterking op een gitaar, dus ik hoop dan een beetje ervan jaren. Now all the boys in my block, they're trying to bop the blues. And they dance all night till they light in their bopping shoes. They dance so long, that's the way they blues. En hoe dik oeskappelen kan ook Well, it's a op mijn hop, feestje. skipping and jump. Komt hij? Well, it's a hop, skip and jump, the way my baby's have. Well, it's a hop, skip and jump, ik ben the nog way film, ja. my baby's have. Ja, ja. Hey jongens, en hier een pakenjit, ja? Is pakenjit, ja? Hip hip. Hip hip. Hoera. Hoera. Kijk, hip de piep. Hoera. En dan gaan we daar zaken zwaaien. Doei. Want toch een keer. Dat is weer wel een leuk feestje, net zaken. Koersen mooi, hè? Toch nog een beetje een party. Zullen we even bij de motorcrossers zien? Had hij nog bezig binnen? Ja, die ben nog ondergang. Oké. Zullen we even zien of we daar nog... Kom, geen Westvoester, kom vast. Ja, ja, zo. Even zien. Oh, en dat wordt wij voor de binnen. Ja, Dat moet echt... nee, maar dat is hoe vier we Riedenmat en bij Montak komen kennen. Dus dit is net dus een echte motocrossbaan. Nou, dit is gewoon een weiland. Dus het zit oors mais of zo, denk ik. En dan mag je ze nou even crossen. Dat is toch machtig, heel mooi voor de jeugd, toch? Zie je dat door de skans heen? Ja? Zie je, die staat alleen voor de skans. Oh ja. Hij die keer werkt dichterbij. Nou, eigenlijk net, dacht ik. Nee, dan was het echt... Je was er in de keuring, maar je er net heen met de auto. Schande, hè? Maar nou wat dichterbij toch? Maar dan wat dichterbij liggen? Dat is juist nog niet zo goed, hè? Nee. Even zien of we dichterbij komen in de zaken. Daar staan al je auto's parkeerd. Waarom? En dat zijn de auto's die hadden brommers achterop, dus Motors. motors. Nee, ik kan net dichterbij komen zagen. Waarom niet? Nou, daar maken we net in rijden. Ik heb het al wel heen rennen. Was er geen keuring? Ja. Mogen we er even in rennen? Ja. Ik heb met mij heel een blokje om te rijden en dan kist toen maar hij daar wel even een dichterbij. Want ik snap wel als dat even shimmelst. Maar je hebt even met daarin, hè? Jawel. Nou, zaken, zullen we eens even van dichtbij bezien? Het materiaal is al in vast, hè? Ja. Oeh, niet hoor. Waait er voort? Ja. Die wien ik de hele tijd. Ja, red ze even vast. Daar komen zo'n zaken. Dat weer een hele leuke dag. Ik ga bij de 60-jarige feestwest van Boa. Jij, we even muziek maken. En daarna het zaken nog even met Jelke bij het krassenstation. Hilda en ik lekker in de auto even zitten. Ja, hè? Ja. En nu ben ik lekker aan het kroepen met Hilda. En zaken en Jelke ben lekker aan het gamen, Hilda. Zoals je moet het eigenlijk. Da. Waar is on het winnen? Hier staat het. Oh, gelijkspel.
Gelijkspel. En wat voor teams ben je? Ja, dat ben je natuurlijk. Ik ben Feyenoord. Feyenoord, Jervin. Deze. Dat komt heel vaak. Dat is een hele kaart. Ja, een gele kaart, ik zeg het. Oei. Nou, en wie krijgt nog even sushi hellen. Dus ik krijg een lekkere sushi en ik geloof dat de man een pizza erin smieten. En dan kroepen we lekker daarna op de bank, filmpje erin. Of op Netflix iets. En dan zien we het wel, Haley. Super. Yeah. Hey, abonneer je. Blauwtoen kom heen. Dan mis je hem helemaal niks. Doei.